ervoor zorgen dat je dat zeker die gam op de vloer. Die lijm is ontwikkeld om te kunnen naslagen. Je van buiten lost die wel eens natuurlijk en moet er herlijmen en we gaan zien waar we komen. Hè. Maar de beste PDR-lijmen zijn gemaakt om ze gewoon af te trekken en zo hoog mogelijk te kunnen dat je in rails je deuken kunt houden. Maar die zijn niet gemaakt om naast te kloppen en die zijn ook niet gemaakt om lang te kunnen wachten, want die mannen hebben geen geduld. Dat moet vooruit gaan dat je kunt werken. Maar deze heeft iets langere set-time, dus die moet iets langer zich zetten, maar die is ook veel sterker als een doorsnee PDR-lijm. Ik kan hier een bedje naar hier, ja hè. Ja. Max doen door hier. Erachteruit weg. Ja. Ja, dat is goed. Maar dan mag terug eentje terug gewoon. Zo, ja. Dat is omdat je mee begint op kloppen zijn, dat is een gigantische spanning erop zitten. Dat kan je niet kwaad, je moet stap voor stap uitwerken. Hè. We willen dat je nou dat die deur gelijk staat te bieden. Hoe dat we dat gaan doen, we gaan er wel komen, maar we moeten zorgen dat we dat stap voor stap doen. Ik heb die rand al gewonnen, maar als je spanning hebt, deze is de sterkste rand die je op dit moment hier. Die moet eerst naar buiten voor het binnenste zich gaan geven. Want anders zit je buitenste rand te trekken en je binnenste wil. Dus dan zou je je plaat moeten rekken om die rand terug te krijgen. Dus dat gaat niet. Alsof je wel gaan op recht trekken dat vandaag. Wij zijn flexibel, dus die kunnen dan dieper erin steken, maar die lossen ook iets af. Maar dan moet je zelf ondervinden als je ermee werkt, gewoon kijken wat het... Maar je moet zien dat je hier een tap covert met een lijm. De vingers moeten automatisch wel eens meedoen. Je moet niet verbranden en met lijm werken, dat bestaat niet. Dus ja. Als je in het begin de gasten die beginnen te lassen. Oppassen, doe dan schoentjes aan. Want uw vel aankomt de dingen. Hè. Ja. En dat is zo fantastisch, vind ik, om die lijm. Ze kunnen zijn lijmen maken hè, die je er nooit af krijgt. Maar wat zet je dan mee als karossé? Dat je moet beginnen schuren en slijpen. Die lijm moet er ook vanzelf afkomen. Wat dat we hebben nu, ik wel hoor. Dus met die hete lijm erbij, als het goed warm, ja. Dan houdt dat zo'n temperatuur redelijk, maar je zit in de zomer bezig. Hè. Ik weet niet, wat is dat hier in de winter, de temperatuur? Ja. Wat is iets? Ja. Het is ambetant dat je je voet niet hebt. Je mankeert niet eens een hand als je die knoppen kunt. Ja,
Dan mag je dan een hand minder, hè? Anders zit je hier ontlossen en ontduwen. Je hebt twee handen vrij. Ja, je gaat op de onderweg staan. Dat je zelf weg staat, dan ja. Je werkt voor Caroline, zeker? Nee, maar ja, ik snap het, maar je zit dat zo gewend van die voet hebben, hè? Zou je dat niet hebben bij die mannen? Helemaal niet. Een voetsteun. Zet hem naar zijn bekken terug, nog in als je wilt. Van zijn bekken zo trekken. Oh. Die pomp zijn eigenlijk spannend als je aan de auto hebt. Ja, ja, ja. Ja, dan moet je dat die pomp op. Ja, maar ik trek tot dat ik content ben. Hè. Doe dat niet altijd. Want van tijd, als je dat moet op een deur doen, moet je geen tekening gaan maken. Hè. Die plaat die trekt van de deur af, hè, met die lijm. Hè. Dus. Gewoon werken met spanning op, dat je kunt, alle dingen eruit trekken. En die spanning is nodig om, om die druk eraf te halen. We gaan deze even slapen. En een beetje naar daar als je wilt. Dan moet ik hem gewoon op. Nee, dat is goed zo, dat is goed. De slotblok de la porte. Weet je dat hem naar buiten komt? De slotblok is niet aan de porte, hij is daar. Dan is hij daar. Iedereen weg door, hè? Wil je dat hij naar buiten komt? Nee? Lossen, hè? Komen ze sowieso al dichter terug. Maar in de juiste richting, haaks in de richting van de tap trekken, is super belangrijk, hè? Voor Ouais, parce qu'il était bien. Il était bien tendu là. Le dame, là non. Après tu tapes. Hein. Yeah,
Voilà. Kijk, en deze staat er nu al een paar minuten op. We gaan eens kijken hè, wat er gebeurt. Hè. Kijk, maar hier moeten we nog wel naar buiten. Hier zijn we al stilletjes aan het komen. We gaan deze nog eerst van weer naar buiten trekken. En dan blijft boven waar we komen. Ja, inderdaad. Wat je natuurlijk doet op de deur is, je gaat van... Dat gaat meer van vallen, dat gaan we niet afstukken. Trek maar deze, etter. Etter, verbeter maar. En hier kunnen we dan kiezen om uw lifter te zetten, dat je volgt wat je aan het doen bent, waardoor dat je uw naald niet... Langs de zijkant. Zie je die naast nog een bedje nog hier? Deze mag nog een bekken naar buiten. Wat er gebeurt voor uw neus en wat er mogelijk is. Want we laten, eigenlijk laten we in zo'n demos laten we de kracht zien van de lijm. En als je dat ziet, dan is het wel een slimme techniek om te kijken hoe kan ik dat toepassen. En ik heb honger. Ja jongens, sorry, maar dan uit het centrum. Dus je kunt die dichter naar daar brengen. Als je die eraf klikt, kunnen die nog dichter buizen. Dat voor die smaller centipedes, die voet, bonkelijk de reffen staan, waardoor je een crease gewoon helemaal binnenste buiten kunt trekken. Nu voor deze is dat niet nodig. En die centipede is ook iets breder. Deze? Gewoon proberen de diepte eruit te halen. Probeer het gaan maar eens met eruit te masseren. Ook die ene. Ja, je wilt hem naar buiten masseren. Hè. Kijk, en als je hem wat krijgt, dan draai je hem bij. Druk bij eruit. Ja, trek maar deur. Je mag hem eraf trekken. Hè. Voel je dat, die lijn, wat dat is? Ja. Je moet niet aan je toer trekken. Ja, maar dat is wat hem aan het doen is. Niet kapot, dat heb je nodig voor aluminium. Hè? Voilà, doe maar. Dit is constant op spanning bijzetten. Voel je dat? Ja. Ik wil dat jij vandaag voelt wat dat die lijm kan zien. En morgen ook. Is goed. We gaan eens kijken wat je nu al gedaan hebt. Hè? Ik zie. We gaan ze beetjes met de hydrauliek kijken. Wat dat betekent? Ik heb niet achter ons staan als bleef niet. Zijn ze hem komen hier nog die dieptest? Ja.
Deze zou ik graag. Pas op, want hij gaat eraf springen, ze doet. Want ik ga hem er gewoon aftrekken. Dat is wat voor zegens. Ja, dat zit er mooi zo'n stukje. Trek maar duidelijk. Ja. Toch nog niet helemaal eraf. Dat is wat voor.